is hersteld aan het koppelingspedaal. Dus nu kunnen we verder gaan met het plaatsen van het interieur. En eindelijk het afwerken van de subwoofer en de zetels terugplaatsen. Dus hier gaan we deze video een beetje werk van maken. Tot zo!
JBL subwoofer is gemonteerd. De kabels zijn netjes aangesloten. Het moment van de waarheid is aangekomen. De accessoires staan, staat op van de sleutel. En we gaan proberen de woofer aan de praat te krijgen. Laat ons hopen. De zetel is bijna gemonteerd, de achterste steunen zijn alvast vastgeschroefd met daartussen het paneel van de subwoofer. Voorkant hadden we even een kleine onvoorzienigheid, doordat eigenlijk de versterker in de weg zit van de zetel. De achterkant zit er volledig tegen bijna, krijgen we de rails er niet meer onderuit om hier te schroeven. Dus hebben we iets anders voorzien. We hebben eigenlijk hier bovenkant, waar de bovenste kussen van de zetel, hebben we het gat een beetje groter gemaakt, waardoor deze er zo hier in kan en kan ik alles netjes vastschroeven zo meteen. Het was een pure gok qua afmetingen, maar we zijn er toch geraakt. Alles zit netjes in verhouding in elkaar geschroefd. De zetel er nog op, het kussen er nog op. En dan kunnen we van start gaan met onze volgende activiteit in onze T4. We gaan nog even de onderkant van de zetel bewerken, want we willen natuurlijk niet dat onze subwoofer binnen de kortste keren vol stof komt te liggen. De kussens van de T4, 18 jaar oud, die durven nog wel eens wat pluisjes veroorzaken. Dus gaan we er een luchtdoorlatende folie over kleven, zodat het vuil toch binnen blijft en wanneer men op de zetel gaat zitten, toch de lucht kan onderaan uit de zetel komen. De folie gaan we plakken, we gaan het kussen monteren en dan zijn we klaar wat de subwoofer betreft.
En de sub is aangesloten. We houden het voor bekeken voor vandaag. Nog tal van andere dingen te doen. We gaan nog één definitieve test doen. En dan stoppen we ermee voor vandaag. En doen we de volgende video verder. Tot dan. Entertainment is what the world needs.